De cd-tip van deze week is Shearwater met hun nieuwe plaat The Golden Archipelago. Shearwater is inmiddels al een poosje bezig, maar het is begonnen als een band, een zijproject van Okkervil River, ook een redelijk bekende band inmiddels. Daar is een lid van die band, die heet Jonathan Myburgh, die zijn eigen band begon, dat is Shearwater. Drie platen geleden hebben ze zich echt definitief ontkoppeld van van Okkervil River en is het echt een veel betere band geworden, echt een veel completere band, omdat alle aandacht nu naar dit project toe gaat. De frontman Jonathan Myburgh dus is een ornitholoog en de ornithologie, de vogels, dat is iets wat heel veel terugkomt in deze platen. Zo ook op deze plaat, want ja, het gaat weer over de Galapagos eilanden waar hij zijn plaat altijd schrijft en daarna gaat hij dus naar Amerika naar de studio om ze met zijn band op te nemen. Shearwater is best wel een bijzondere band, de zanger is echt heel goed. Hij zingt altijd in falset, wat een van de meer kenmerkende geluiden van de plaat is. Denk aan Anthony and the Johnsons, Jeff Buckley. Persoonlijk vind ik hem een stuk beter dan beide, dus dat zegt best wel wat, denk ik, want allebei zijn toch wel echt de grootmeesters. En de staccato piano, van die korte felle pianoslagjes, dat is ook heel kenmerkend voor hun muziek. Het is hele majestueuze, grote, statige muziek. Arrangementen zijn altijd klein bescheiden gebleven, maar de nummers die durven groots uit te bouwen. En ja, het is echt heel mooi. Het is best wel brede muziek, weidse invloeden. Maar het is altijd mooi, altijd mooi folky, mooie geluiden. Dus ja, het is de hele prettige muziek. De nieuwe plaat is ietsje experimenteler. Er zit een kleine, iets scherper randje aan, maar nog steeds erg mooi allemaal. En ja, deze band is echt een grote aanrader. We zijn al een keer in het voorprogramma van Coldplay mee geweest. Dus ja, ga deze band eens luisteren. Dan heb ik ook nog een concerttipje. Zaterdag 23 januari, aanstaande zaterdag, speelt Postman, de ex van Anouk, in De Spot in Middelburg. Dat is hip-hop en gratis proberen.